Ik denk ook maar een beetje soort van. So I'm gonna come down and I don't wanna hear as much noise as you. I can be soft in my heart and firm in my boundaries. Yes, baby, tell them. And the last one is, I'm doing good, and I'm only getting better. Yes, baby. Als dochter, als vrouw, zo vermoeiend en tegelijkertijd, zonder het te weten, was hij gewoon een feminist. Mijn vader geloofde niet in gender. Zorgde en kooktijd zijn altijd belangrijk geweest. En nu ik ouder word, waar meer? Waar kom ik vandaan? Waar ga ik naartoe? Wat neem ik mee? Waar hoor ik bij? Waarom kan ik nu pas als volwassen vrouw rouwen? Bij al deze vragen sta ik bewust te blijven werken in het geheim. De politie ging sekswerkers controleren die op het internet adverteerden. Regelmatig dachten sekswerkers open te doen voor een klant en dan stonden er ineens agenten in het slaapkamer. Sekswerkers die verkracht of beroofd werden, durfden niet meer naar de politie te stappen. Criminelen wisten dit ook. Allerlei staan de ouders! Moedige helden op het podium, alleenstaande ouders. 24 uur per dag, 7 dagen in de week staan zij, zijn ze verantwoordelijk voor de kinderen, onze kinderen in de maatschappij, en dat doen ze. Ondanks dat hun partner overleden is, ze misschien niet weten hoe ze morgen hun elektriciteit kunnen betalen, hier niet aanwezig hadden kunnen zijn, omdat ze eigenlijk ziek zijn, of zieke kinderen hebben, of kanker hebben. Toch staan ze hier en hebben ze zich ingezet om hier vandaag voor jullie een heel mooi statement te maken, want dat doen we samen. Samen met hen. Employment discrimination, violence, harassment, lack of health
care, shelter, education, and the just system. Feminism is demanding change of the existing structures and cultural norms that perpetuate gender inequality, such as patriarchal attitudes, gender stereotypes, and unequal distribution of resources and opportunities. Welcome here, say it loud, say it loud. Refugees are welcome here, say it loud, say it clear. Refugees are welcome here, say it loud, say it clear. Refugees are welcome here. Hip hip! Racism and misogyny, a culture designed for and by the dominant group, a culture that together we can and will overthrow. Fuck patriarchy and fuck white supremacy! For the black and brown community whose lives are at stake every day just for the simple fact of who they are. Can I get a shout out for Marsha P. Johnson and Sylvia Rivera for being the fucking frontliner for the world of peace? Deze over hebben, namelijk over het land waar ik geboren ben, Iran. Ik ken Iran als de plek waar mijn familie mij warm ontvangt. Als de plek waar het eten lekkerder is dan waar het mag. Iran staat het lijkt tot liefde voor mij. Maar dat is geen volledig beeld van Iran helaas. Want onder het islamitisch regime is het in Iran verboden om te dansen op straat. In Iran is het verboden om te kussen op straat. In Iran is het verboden queer te zijn. In Iran mag je je kinderen geen Koerdische naam geven. In Iran tel je nauwelijks als persoon als je een vrouw bent. Bedekt. Maar wat ik weet, wat de Iraanse mensen weten en wat jullie allemaal moeten weten, is dat ze vermoord werd omdat in Iran vrouwen behandeld worden als minder dan een mens. Laat dat goed doordringen. Ze werd vermoord omdat ze een vrouw is. Omdat ze niet zelf mag bepalen wat ze draagt. Omdat een stel mannen heeft bepaald dat vrouwen niks waard zijn. Maar toch zijn vrouwen de reden voor alle oproer daar. De leus komt van de Koerdische vrijheidsbeweging. Hun idee is dat de maatschappij niet vrij is tot de vrouw vrij is. Daar wil ik iets aan toevoegen, want dat is zeker waar. Maar ik wil jullie ook wijzen op de leus queer trans liberty. Denk aan de vrouwen in Afghanistan. Denk aan de oorlogsslachtoffers in Jemen. De mensen in Palestina. De Oeigoeren in China. En zoveel meer. Ik wou dat ik alles kon opnoemen en dat kan helaas niet. Maar wat ik jullie nog als laatste wil meegeven is: geen van ons is vrij tot we allemaal vrij zijn. En nu wil ik dat jullie met mij mee gaan chanten en dat jullie de dam laten trillen door te stampen. Zan zindagi azadi! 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 Woman life freedom! Woman life.
unity. En we gaan het met z'n allen doen. Everybody say, hey, hey, I'm a woman, I'm a woman, I'm a woman.